Ik vind het bijzonder. Want ik heb geen idee wat het betekent. Het kebab? Het kebab? Het zien in ieder geval wel carnavalsminnende lui. Maar goed, dat is waar eenmaal. Er branden links en rechts lampjes, dus ik ben echt super benieuwd of er een stoes is. Ah, kijk. Oh. Goedemiddag. Hallo, goedemiddag. Hallo. Hallo, hallo. Wij zijn van L1. Wat leuk. Kennen we Limburgs praten? Nee, dat gaat niet. Dan moet je naar de voordeur. Oké. Nou, u bent wel Kun jij carnavalsliefhebbers? Ja, absoluut. Ja? Ik ben Ja. Bas trouwens. Hi Bas, Niels, aangenaam. Niels, wij maken bij L1 een programma dat heet Onderweg. Ja? Zegt je dat iets? Nee? Nee? zeg maar Oh, dat niet. is niet erg. Oké. Dan leg ik het even kort uit. Ja? Wij rijden à l'improvies door de provincie. Ja? En als wij een trigger zien, Dan bel je aan. Dan bellen we aan, dan gaan we Oké. erop af. Veel spontaner kan het niet. We zenden niets uit Ja. wat mensen niet willen. Oké. Dus maak je geen zorgen. Ja. Waarom denk je jij dat dacht, wij... jij dacht, hier ziet het er wel naar uit dat je even aan moet bellen. Ja, maar wat denk je dat de trigger geweest is? Ik denk dat de trigger de straat is, de vlaggetjes in de straat. Waarschijnlijk ook de aankleding bij verschillende huizen hier in de straat. Nee. Nee. Wat Je mag nog één keer zou de raden. trigger dan zijn? Dan ga ik het zeggen. Je zei onderweg en dan rij je... Rood, geel en groen en wit. ja, moet toch de vastelovend zijn, zou je zeggen. Maar dat is het dus niet. De tweede persoon die niet in beeld wil, die souffleert nu. Ja, kom eens in beeld dan. Nee. Nee, wil ze niet. Hoeft niet. Nee. Wat staat er nou op die gevel? Wat betekent dat? Niels. Ah, kijk. En waarom leg jij dat? Ja, het kebab staat hier op de gevel. Dat Ja. bedoel je. Ja. Maar wat Ja, betekent maar het dan in heb ik echt wel godsnaam? hulp nodig. Judith. Souffleer even. Kan ook anoniem. Ik heb daar laatst nog met de overbuur nog over gehad. Kom eens even helpen. Ik heb geen idee. Nee, het is, er gaan een aantal verschillende verhalen. Oké, gooi ze er allemaal in. Ja, we hebben een verhaal over een beek die hier vroeger vanaf de Burggraaf door de achtertuin liep. En die stopte bij het kebab. Dat was volgens mij ook de school. De school hierachter is daarna benoemd. Dus als je hier door het paadje loopt. Er is ook een school die zo Er is ook heet. een school die vroeger zo heette. En volgens mij is het huis daar op die manier dus naar vernoemd. Het huis is van welk jaar, Judith? 1961. 1961. En we hebben het 7 jaar geleden gekocht. En we hebben hier de bewoners gevraagd van, wij willen graag weten wat dat betekent. Omdat we dachten van, ja, het is zo'n gekke naam, we halen dat meteen van de gevel af. Maar er zat inderdaad historische waarde en de achtergrond. Ik heb het verhaal dus niet goed opgeslagen destijds. En we moeten nog steeds het verhaal echt correct krijgen, zoals je dus hoort. Maar we vonden het wel mooi om dat in ieder geval op de gevel te laten. Nou, dat en ook siert natuurlijk jullie. een toekomst te geven. Dus dat is het verhaal. Oké. Ja. Maar wat het exact betekent, iets met een beek die vanuit de Burggraaf hierachter stopt. Kun je het even aanvullen? Nee. Nee? Nee. Dat was Maar het? ligt het aan Ja. met rood, geel en groen? Ja, en we lichten het aan met rood, geel en groen. Ja, we hebben In de wat avond. lampen gestaan, dus... ja. Ah, Mooi hè? ja. Alleen die doen het nou niet, dus dan moet je vanavond even terugkomen, denk ik. Moeten jullie ook bij mij komen kijken? Ik heb het huis ook Ja, uitgelegd. maar wij doen dat werk niet, hè? Dus we hebben niet zo'n mooi werk als jou. Nee, dat klopt. Dat klopt. Jullie zijn dus niet echte Rooisen? Jawel, dat wel. Wel, toch Ja. wel? Ja, ja. Alleen wij zijn net een generatie niet opgevoed met de Limburgse taal, zeg maar, thuis. Nederlands ABN. Dus in zoverre kan ik... Maar dat wel niet allebei van- pilhazen dus. Ja, zeker. En Ja. waar hebben jullie elkaar leren kennen? Nou, dan wordt het wel heel intiem. Ja? Ja, ik weet In de niet hoe- kroeg, in de Verrijse kroeg. Oh, dat is toch niet intiem? Nee, Dat is toch lekker old Ja, school? ja, zeker. Ja, absoluut. Tegenwoordig leren mensen elkaar nog vooral op internet kennen. Ja, nee, dat... Van alle generaties, want we hebben al heel veel meegemaakt in dit programma.
En heel vaak komt dan daaruit naar voren dat mensen elkaar op internet leren kennen. Oké, ja. Maar het was dus in de kroeg. Ook van onze generatie. Ja, ook. Ja? Ja Oké, hoor. leuk. Zelfs Ja. mensen van latere Ja, generaties. ja, hoor. ja, precies. Ja, maar die waren in de tweede leg of zo waarschijnlijk. Ja, dat zou kunnen, toch? Hij kan heel grappig zijn, hè? ja. Kinderen? Ja, 4 kinderen. Joh. Ja. En die zitten allemaal op school nou? Ik geloof het wel, hè? Welke leeftijden? 16, 14, 11 en 7. Oh, heerlijk. Die puberteit. Ja, 2 basisscholen en de middelbare school. Dus ja, het is leuk. Werk aan huis? Vandaag wel, maar dat is een uitzondering. Oké. Dus, Een uitzondering. nou ja, meestal werk op kantoor. Ja. Ja. Moet je dan ver? Den Bosch. Nou, Nou, ja, valt mee. Uurtje rijden. Iets meer dan een uur. ja. Is dat vol te houden? Ja, dat is leuk werk. Ja, al 14 jaar. Dus, Het is leuk ja, werk. Het is leuk werk, ja. Nou ja, kijk, en je vindt het niet vervelend om in de auto te zitten? Nee, helemaal Kennelijk. niet. Nee, dus het is een voorbereiding in de ochtend en een afronding in de avond. Oké. Dus ja, En nee, is wel prima. Wat doe je voor werk, als ik vragen mag? Het is een commerciële baan bij Puma. Puma van de sport, de sportschoenen en kleding. En het bedrijf zit in Den Bosch en wij houden ons vooral bezig met sokken, ondergoed, zwemkleding en dat soort producten. En dat verkopen we internationaal. Ben je zelf een heel sportief iemand, waardoor je in die sector Nou, terecht niet, bent meer, niet meer, maar Niet meer. ik was wel, ik kon een beetje voetballen vroeger, maar en de kinderen voetballen nog steeds, dat is leuk. Oh, dus jij bent trouwens supporter? Absoluut. Ja? De lokale SV Venray voetbalvereniging. Uiteraard. Dus, ken je SV Venray? Ja, natuurlijk. natuurlijk. Ja, Wie niet? nee. Ik heb, Grootste vereniging van Limburg, dus ja, ja, dat moet wel. Nee, ja, ik heb daar ook een menig potje mogen afwerken. Oh, wat leuk. Als ze niet naar ons toe kwamen natuurlijk. Ja, hè. en wie is ons in dit geval? Ja, dan kan ik reclame maken voor de club. Ja, dat moet je doen. Dat Ja. doe ik ook, hè. Dan pakken wij vallen wel zo'n momentje, hè, Ja, Bas? DSO in Lom. Vroeger RKDSO, tegenwoordig is het DSO in Lom. Ah, mooi. En wij hebben nog 2 hele senioren-elftallen. Ja, we kunnen natuurlijk niet aan Venray tippen, maar Dat heb is jij, inderdaad iets minder dan wat wij... heb jij echt ook wel een beetje hoog gespeeld? Bob? Nee, niet echt. Nee. Een beetje. Een beetje. Ja, want de souffleuse begint nou heel Ja, duidelijk te lachen. ja te knikken. Ja, oké. Dus nou, Je bent iets te laten we bescheiden. maar even verder gaan met Hij is te DSO, denk ik. bescheiden. Nee, maar wat voor... de oudste 16 bij jullie, die voetbalt ook? Ja. Zijn het allemaal jongens of is het mooi Het zijn allemaal 3 jong- jongens, 3 jongens en een meisje. en een meisje. De laatste, de Oké. 7-jarige. Ja. de kleinste? De kleinste, ja, Oh. superleuk. Ja, heb je ook kinderen? Ja. Oké. Van elk merk eentje. Wel, elk merk Ja. eentje. Ah, dat is Ja. ook leuk. Ja. Oh, in dezelfde leeftijd. Nee. Oh, dankjewel. Dat vind ik een compliment. Ja, Dat weet je ik. denkt dat ik kinderen in dezelfde leeftijd... Ja. Nee, en ik dacht die- eigenlijk jonger, maar... Ja, die van mij die zijn iets ouder. 20 en Oké. 23. Ah, goed zo. Ja. Ah, mooi. Oké. Maar ik ben ook een echte voetbalpapa. Jij bent dat Leuk. volgens mij ook. Ja, Want je zegt... en ik een ga- voetbalmama, toch? Judith? Ja. Ja, jawel. Judith is er een Wie beetje maakt er mee de meeste ingerold. herrie langs de lijn van jullie twee? Nou, wij maken geen herrie langs de Nee? lijn. Nee, dat is... Nee. Nou, die indruk had ik al. Ik denk Nee, dat zijn dat hele... is niet fijn. Nee, dat is niet dat zijn beschaafde lui Ja. die... Nou, we doen ook heel veel vrijwilligerswerk bij de vereniging. Dus nee, we willen wel echt het goede voorbeeld geven. Of althans, wat wij denken dat het goede voorbeeld is. Bij de En wat voetbalclub? en wat we bij de voetbalvereniging ook met elkaar hebben afgesproken. Dus ja, aan cultuur en kernwaarden. En hoe we omgaan met kinderen. En hoe we naast de lijn staan. Althans, hoe wij in ieder geval naast de lijn staan. Nee, Ja. maar goed. Ja, dus- dat nee, dat doet is, me deugd. ja. Dat er mensen zijn die dat niet alleen uitdragen, maar die dat ook bewaken. Ja, In de zin Zeker. van, we maken afspraken met elkaar en daar moeten we ons ook aan houden. ja. Maar zit jij op een zitmaaier? Repareer jij kapotte netten? Cremeer jij kroketten in de kantine? Ik zou echt op een zit, maar dat lijkt me echt wel leuk. Ik heb wel eens aangeboden of ik niet op zo'n karretje inderdaad met gras mag maaien. Dat lijkt me wel echt tof. Maar Ja, tegenwoordig dat, zijn dat mag blijkbaar niet, dat is niet veilig. Nee? En tegenwoordig hebben we ook allerlei robotmaaiers, dus dat is ook niet meer. Maar
Nee, ik vind juist de kleine dingen van een voetbalvereniging en de dingen die jij opnoemt en al die zaken die er dan gebeuren, die waarderen wij. Ja, die vind ik eigenlijk wel heel mooi om Dus te zien. jij bakt ook wel eens een Ja. kroket? Nee, heb ik nog niet gedaan. Nee, dat zou ook wel tof zijn. Ja, want die bakken wij heel veel inderdaad in het weekend. Nee, maar Ja. wat is jouw Ja, kerntaak ik als ben het gaat om... bestuurder bij de vereniging, een van de 7 bestuurders. Ja. Ja. En Judith is vrijwilligerscoördinator van de hele jeugd. Dus dat zijn meer dan 800 kinderen ongeveer. Ja, dus dat is super veel tijd, vooral voor jou gaat erin zitten. Ja. Dus, we proberen alle ballen in de lucht te houden hier bij het KBEF Stationsweg. En dat voor een onzichtbaar iemand. Goed hè? Ja. Ja. Nee, Ja, maar dat is doe je goed, Judith. Ja, nee, echt. En nogmaals, je hoeft niet in beeld te zijn om toch aanwezig te zijn in het Hoezo gesprek. ben ik in beeld dan? Of, Ja. Oh, wacht, het is een camera. Ja. Wij zijn niet van de radio. Nee.